Vanmorgen om 8 uur waren we hier. Ja. En toen, nou ja, het had behoorlijk verloren. En dan zit het er wel in dat het kan. En dat dacht niet om juster al? Ja, toen de weerberichten hoorde wel. Deze kant een stukje op. Met de molen erbij. Oh, het is glad hè? Kon wel glad wezen. Maar hoe ging dat? Een beetje terug in de zakken hier en daar denk ik? Eén is er even doorzakt. Maar ik bleef wat aan de kant, want ik ben een beetje bang, want ik ben op mijn knieën gevallen. Met de LC tot op een fiets. En daar heb ik nog altijd last van. Herman van der Geest, begreep ik nou dat je er correct doorheen gegaan bent? Nee, dat net. Ik stroofverlegger door of zo. Dan ging ik nog even onder u verzellen. Dus hier krijg ik een plasje water. Dus, Ja, want er zit er nogal weer uit. Ja, de broek is weer, maar dat is gewoon binnen droog. Ja, dus, Oké. Maar gekkenwerk toch? Of, Nee, dat valt op zich wel mooi. Die ook de eerste keer dat ik onder u ging. Dus, ja, die had er een beetje bij. Het is natuurlijk nog net helemaal vertrouwd. Hè, dus, het is wel mooie waarde voor, hè? Prachtig, hè? Ja, het is natuurlijk hartstikke mooi waarde. Het bloot komende nacht bloot ik een flink vriezen. Dus morgen verwacht ik een soort meer meeschrijven. Dus het is een stuk betrouwbaarder. Hè? Dan had het een stevige ijsvlieger. Dus, Is dat mooie weer? Ja, mooie weer. Ja, mooi met die weer. Dus,